Ik heb hoe vaak ik niet gezegd heb in kleine kring, wat een zegen voor Nederland dat ik geen jihadist ben. Hey. Want je had wel iets kunnen bedenken om impact te maken. Man, verschrikkelijk. In mijn pieren eentje had ik het hele land had ik kunnen blokkeren. Ja, ik misschien dan nu ik dit gezegd heb, dat ik morgen al opgepakt word. Het verlos hem. Kunt u mij horen? Doet de microfoon het? Dat is altijd de grote vraag. Ja, luid en duidelijk. Oh. Luid en duidelijk. Heel goed. Misschien om te beginnen kun jij eventjes op jouw eigen onnavolgbare wijze alle nieuwe luisteraars welkom heten. Want, er zijn nieuwe luisteraars ontstaan. Ja, er zijn altijd nieuwe mensen die het dan ontdekken en die vinden het dan hartstikke leuk om te luisteren. Ah, die luisteren dan al die 200, weet ik hoeveel het er zijn, afleveringen. Het gekste zijn de mensen die je op straat tegenkomt, die zeggen van, blijven stokstijf staan en zeggen, ik was net bezig om te luisteren naar wat u zei over telescopen. Ja. Of, ja, dat vond die meneer zo interessant. Ja, u heeft vast wel een kennis met een verrekijker. Kijk zelf eens even. Dat, ja, dat is wat een ongelooflijke impressie geeft aan mijn idee. Maar moest hij nog eens over nadenken. Vond de telescopen heel interessant, maar of hij zelf dus een ding wilde kijken, was maar de vraag. Omdat Jupiter is heel goed zichtbaar en de komende maandag is al een tijdje goed zichtbaar aan de zuidelijke hemel. Ja. En als je, hoe sterker je kijkt, hoe meer je daarvan ziet natuurlijk. En Webb heeft ook weer een nieuwe foto gepubliceerd laatst, hè? Ja, ook in het infrarood. Dat zag er heel eigenaardig uit toch, hè? Ook van Neptunus, als ik het me goed herinner. Waar je ook de ringen van Neptunus heel goed kon zien. Feitelijk hebben dus al die gasreuzen, die blijken eigenlijk allemaal ringen te hebben. Ja. Saturnus heeft natuurlijk ringen, maar ook Jupiter heeft de ringen, maar alleen niet van een, hoe heet het, zo solide karaf, solide. Niet, want het zijn juist geen solide ringen natuurlijk. Christiaan Huygens dacht van wel, maar dat is natuurlijk helemaal niet zo. Dat zou nooit kunnen in principe. En die ringen slijten ook, heb ik begrepen. Dus als je nou, weet ik, voor enkele miljoenen jaren wacht, dan zijn die ringen van Saturnus, die zijn grotendeels verdwenen. Hmm. Wat op zichzelf ook alweer. Maar goed, kijk naar Jupiter op de aan de zuidelijke hemel. Wat leren we eigenlijk van al die foto's van Webb? Zetten ze daar ook bij, dit is nieuw, dit wisten we nog niet? Ja, volgens mij doen ze dat wel, ja. Dan moet je wel een beetje, ik denk dat de krant daar wel enige aandacht aan besteedt. Met name de kranten die een wetenschappelijk bijvoegsel hebben. Maar je kunt ook heel makkelijk even op het internet kijken in een Amerikaans blad, het Astronomy. Die ook fantastische foto's publiceert. Ik kreeg nu ook via de mail een fantastische foto van Jupiter schuin van onderen, waar je, zo heb je het eigenlijk nooit gezien. En, spectaculair, dan weet ik niet of dat een webfoto is, maar dat Hubble ook natuurlijk hele mooie foto's van Jupiter gemaakt heeft. Ja, dus in het infrarood zien we dingen die we eerder niet hadden gezien, zonder meer. En dat was ook een van de bedoelingen van de webtelescoop. Ja. Dat hij een aantal andere onderdelen van het spectrum eigenlijk zou kunnen waarnemen. Ja. Nou, mocht je de aflevering over Webb hebben gemist, dan kijk eventjes terug in het lijstje, dan kun je hem zien. Ja, het is een fantastisch apparaat. Ja, ja. Ik kan me herinneren bij de live podcast dat mensen nog naar jou toe kwamen. Die zeiden van, heeft u niet dat apparaatje wat u van kinds af aan, heeft u dat niet nog? En kunt u dat niet opnieuw? Ik heb een telescoop nog, ja. Ja, maar zet hem nog eens in elkaar op de zolderkamer. Ja, dat is een heel andere zaak. En ja, je moet in een Utrecht, is dan maar niks gedaan natuurlijk. Maar op Texel kun je goed waarnemen, ja. Maar ook daar moet je een plek zoeken waar je de sterren helemaal goed kunt zien. Ja. Maar god, laatst toen ik mijn vakantie was, dan kom je s'avonds buiten en dan kijk je omhoog. En dan denk je, dat de meeste mensen dat toch missen. Kijk, alle mensen die in grootstedelijke agglomeraties wonen, die zien er geen kloot van. Ja. Ja, die zien een paar heldere sterren en dat is het. En natuurlijk de planeten in principe. Maar dat is het wel. Die weten ze dan niet dat er planeten zijn. Dus het is allemaal heel treurig eigenlijk. Maar er zijn ook plekken waar het echt donker is. En met name ook waar de boel een beetje stabiel is natuurlijk. Is het fantastisch. Ja. Wat de Earth Day, hè? Vooral in woestijnen natuurlijk. Ja, waanzinnig. Al die nieuwe reuzentelescopen die staan daar in die Atacama-woestijn. Ja. Nou ja, afgelopen week Earth Day, dat alles even donker was? Die nacht waarop alle lichten uitgingen? Oh, dat wist ik niet, ja. In Leiden hebben ze daar veel aandacht aan besteed. En ook alle kantoren, zijn sommige kantoren die ook zeggen, we gaan het licht bewust uitdoen. Wat terecht is. Nou, dat zou enorm nuttig zijn. Ja. Alleen, ik kan je verzekeren, we hebben hier wel eens elektriciteitsstoring gehad in de buurt.
Het is aardedonker. Ja. Omdat er dan ook geen licht uit de huizen komt natuurlijk. Want daar is het ook. En je denkt, potverdrie, het is wel hartstikke donker hoor. Ja. Maar ja, we moeten besparen. Is het geen goed idee om alle kantoren, ook hier AZR, vaak denk je s'avonds, waarom zijn die kantoren verlicht alsof het een kerstboom is? Amsterdam, als je daar langs die Zuidas rijdt, al die lampen staan aan. Ja, dat is een beetje typisch. Dat is niet per se noodzakelijk. Nee. Er waren er nu wel een paar die hadden gezegd, we doen het uit. Maar dat doen ze dan volgens mij bij proef. Ja, er zijn allerlei mensen die de kachel op laag zetten en s'avonds op de bank met een dekentje over de benen naar de televisie kijken. Ja, waarom dan niet bij die kantoren, vraag je je af, toch? Ik denk eerlijk, je weet dat in het afgelopen half jaar al spectaculaire bezuinigingen bleken te zijn gerealiseerd. Zo waren de mensen geschrokken van die... nog veel gekker bericht, ben nou al vergeten waar ik dat gelezen heb, was dat de voedselbanken hebben problemen met de aanvoer. De vraag is toegenomen en de aanvoer is afgenomen. En waarom? Omdat de overproductie van de voedselverwerkende bedrijven, die is veel minder geworden, omdat ze zuinig aandoen met de energie. Wat betekent met zoveel woorden, in feite, dat ze onder normale omstandigheden gewoon min of meer wel bewust veel te veel produceren. Dat is toch gek? Nu zijn ze op een zuiniger schema overgegaan. En er wordt er aanzienlijk minder geproduceerd. Zodat er ook minder over is, om het maar even zo te zeggen. Ja. Dus eigenlijk moeten we Poetin ook een klein beetje dankbaar zijn. Ja, we hebben het al vaker gezegd, never waste a good crisis. Laten we hier conclusies uit trekken. Dat is hartstikke belangrijk. En laten we eens kijken hoe we heel behoorlijk kunnen leven. Misschien wel met 30% bezuiniging op ons energieverbruik. Dat is heel best mogelijk. Ja. Hey, de toespraak van Poetin, epicentrum is het Rode Plein. Hè? En hij gaat, het is natuurlijk duidelijk, de annexatie wordt officieel aangekondigd. Ja, hij raadt zijn arm aan, zou ik zeggen. We weten allemaal hoe het zit. At gunpoint hebben die mensen moeten stemmen in die Donbass-republiekjes. En ja, want we weten dat het flauwekul en oplichterij is en dat het eindigt in gewelddadigheid. Dat is heel triest op zichzelf. Maar wat vind je van al het spektakel op dat Rode Plein met een fanfare? Nou, dat doet mij verder geen kloot. 0,0. Ik kijk er ook niet naar, dus waarom zou ik? Je weet waar je aan toe bent bij Poetin. We weten nu waar we aan toe zijn met Rusland. Ja, geen verrassing zou ik zeggen. Ja. Het valt me nog mee dat hij niet heeft gezegd dat hij de hele Oekraïne annexeert. Ja. Eigenlijk zegt hij met zoveel woorden dat hij verloren heeft. Want ja, hij wou de hele Oekraïne annexeren, toch? Ja, maar dat is de Oekraïners waren Russen, dat is wat hij zei. Ja, het probleem is natuurlijk het feit dat we toch dachten dat Rusland dat wel redelijk zou ontwikkelen. En dat zich op de slechtst denkbare wijze tenslotte ontwikkeld heeft in de 22 jaar dat Poetin aan de macht is. Mm. En dan krijg je de lange discussie die we hier ook al een paar keer hebben weergegeven van of dat ook niet partieel onze schuld is. Maar uiteindelijk is dat grotendeels de schuld van een, zeg maar rustig, misdadige elite van dieven en moordenaars die daar aan de macht zijn. Ja, er hingen ook wat spandoeken op. En al die dieven is die ook nog bezig om te vermoorden. Ja, die tenminste, van de balkons en van schepen. De factor toeval kan daar eigenlijk langzaam niet meer voor verantwoordelijk worden gesteld. Ja, en alle andere Russen die vluchten het land uit, omdat ze het leger niet in willen. Ja, dat zou ik ook doen als ik de Russen was. Ja. Maar ja, het schijnt dan die brain drain dat die al van veel oude datum is. En dat min of meer permanent doorgaat. En je begrijpt dan waarom. Stel voor, je kan wat. Je bent goed in wiskunde of in natuurkunde, weet ik veel wat. Waar ze daar volgens mij ook hele behoorlijke opleiding in hebben. Ja, dan vertrek je natuurlijk bij de eerste beste denkbare gelegenheid. Vertrek je naar landen waar je dat te gelden kunt maken, sowieso. En bovendien waar geen politiestaat is. Hè? Velen gingen naar Turkije. Dat is nou niet een land waarvan ik denk dat ze. Nee, maar dat is een doorgangsland. Bovendien gaan ze naar Istanbul. Kijk, Istanbul heeft in allerlei opzichten heel weinig met Turkije te maken. Dat is namelijk een moderne stad met moderne opvattingen. Wat je natuurlijk vaak ziet. En zo goed als Amsterdam natuurlijk ook niet maatgevend voor Nederland is. Nee. En Londen bepaald niet maatgevend voor Engeland is. Ja. En Manhattan ook weer helemaal niet maatgevend voor de Verenigde Staten is. Die metropolen, dat is een hele andere propositie. Dat zijn een ander type samenleving in feite. Ja. Ja. Zou je niet goed vinden als landen zeggen, die Russen, die willen we niet. Laat ze maar in eigen landen. Nee, ik ben erg voor toelating van de vluchtende Russen. Ja? Ja, ik vind het misselijk om ze niet toe te laten.
Bij die Baltische Republieken begrijp ik het wel. Die zitten al met grote Russische minderheden. En dat is sowieso een problematische zaak. Maar ik vind dat wij ze gewoon doen moeten laten. Het zijn meest hoogopgeleide mensen. Kunnen ze prima gebruiken. Ze zijn wit. Ja, ik zeg het maar even op kwetsende wijze. Want daar zitten we. Kijk nou naar het succes van die Oekraïense immigranten in Nederland. Hoeveel hebben we dat toegelaten? Ik begreep zoiets van over de 70.000. Ruim meer dan de helft is gewoon aan het werk gegaan. Verdient gewoon geld in de Nederlandse economie. We hebben een enorm gespannen arbeidsmarkt op vrijwel elk denkbaar terrein. He? Ja. Nou, we hebben het over ASML gehad, wat natuurlijk zijn talenten ook van overzee moet importeren. Dus ja, ik ben voor toelating. Bovendien vluchten die mensen voor een dodelijk gevaar. Namelijk hun eigen regering is een dodelijk gevaar. Ja. Ja, en er zijn ook mensen die zeggen, laat ze lekker daar en laat ze daar in opstand komen tegen Poetin en dan lost het probleem zich misschien van binnenuit op. Ja, dat is zo is dat je zegt, laat zich daar gewoon lekker laten doodschieten op een of ander plein in dat klotenland. Ik zou zeggen, ik begrijp dat ze vluchten, daar hebben ze al een reden voor. En laten we ze ook maar toelaten. Komen die allemaal naar Nederland? Ze kunnen naar het hele Westen, naar de Verenigde Staten. Er stond een heel stukje in de krant van succesvolle Russische immigranten in de Verenigde Staten. Die allemaal enorm interessante bedrijven zijn begonnen waar miljarden mee verdiend worden. Ja, ja. Wat vind je ondertussen van Rusland zelf? Want je vraagt je af, wie blijft er nog over daar? Iedereen is nou, weg. Nou, niet veel. Kijk, de Russische man is of hij is bezopen en hij gaat voor zijn 70ste dood. Of hij kan wat en probeert zo snel mogelijk het land uit te komen. Ja, goed, die hele mobilisatie van die 300.000 mensen was toch ook weer een hemeltergend drama van incompetentie en onbegrijpelijke onkunde. Allemaal pensionados werden opgeroepen, invalide, mensen die nog nooit een geweer van dichtbij hadden gezien. Nou, het was verschrikkelijk gewoon. Ja, dan voel je het toch ook wel aan. Bovendien, dat gaat op het slagveld, als ik het zo bekijk, helemaal geen verschil maken. Nee, maar er waren ook jongens die werden volgens mij geïnterviewd en die zaten op een tank en die gingen naar Gerson en die zeiden, we hebben helemaal geen training gehad. Dat hebben ze overgeslagen. We hebben geen idee hoe we deze tank bedienen. Als je dus met een tank het veld in moet waar je bent niet geoefend, dat is een rampzalige zaak. Ja. Dan ben je al blij je hem op de weg kunt houden. Ja. Nee, dat is, dit soort verhalen, als dit zich rondspreekt, dan denk je natuurlijk één ding, wegwezen hier. Vlucht inderdaad. En natuurlijk spreekt het dat rond. Ja. Ja, je hebt daar ook een internetsysteem wat waarschijnlijk niet helemaal compleet geblokkeerd kan worden door de overheid. Daar zijn ze waarschijnlijk in China weer stukken beter in. Ja. Nou ja, dan moet hij even bellen met Xi Jinping. Die gaat er weer 5 jaartjes bij optellen. Oh, is dat zo? Op het congres van de partij. Ja, dat mag je wel aannemen. Ja. Maar ik snap Poetin niet dat hij die mensen niet eventjes een training geeft. Daar heb je toch niks aan als je ze maar gewoon die kant op stuurt. Nou, dat zal hij natuurlijk best willen, maar waarschijnlijk ontbreekt het kader, ontbreekt de competentie. Anders zou het natuurlijk wel gebeuren. Ja. Ik geloof dat Poetin zelf gezegd heeft dat de fouten die gemaakt waren bij de mobilisatie moesten weggenomen worden. Ja, ja. Want nee, ze hebben wel toegegeven dat er fouten waren gemaakt, hè? Bij de mobilisatie, dat verkeerde mensen waren opgeroepen en dat soort dingetjes. Ja, het is een land wat betrekkelijk hopeloos in elkaar steekt, naar mijn idee. Ja, ik zag nog een foto van deze meneer. Ik weet niet of je die kent. Gaat om die hele grote meneer. En wie is dat dan? Nou, dat zou gaan om de grootste en de zwaarste bokskampioen ooit. Die is door Poetin ook naar het front gestuurd. Dus een Russische man. Oh. En die is nu ook opgeroepen om naar Oekraïne te vechten. Moet je kijken hoe groot die is. Ja, dat lijkt me geen voordeel op het slagveld. Maar op het slagveld wordt niet geworsteld en gebokst bij mijn weten. Dus lijkt me eigenlijk meer een symbolische handeling. Ja. Nicolai heet hij. Het is net zoiets als je een begaafde voetballer naar het front stuurt. Ja, er wordt daar niet zo voetbal, dus daar heb je niet veel aan. Nee. Hey, op dat plein staan allemaal borden van één Rusland. En we laten jullie nooit meer in de steek of zo. Hè? Dat gaat om die regio's. Borden en vaandeltjes en vlaggen, daar zijn die landen altijd. Hoe beter ze daarin zijn, hoe slechter ze in alle andere dingen zijn. Nee. Ja, alle communistische landen hingen altijd vol met slogans en hoe geweldig het er was. En nou ja, wat ook vaak, zoals je weet, in veel communistische landen is een hele ondergrondse van enorm goede grappen over de incompetentie van de zittende macht. Mm.
Dat zal in Nederland, als we zo doorgaan, zal dat ook ontstaan, denk ik. Onze ingrijpende en verbazingwekkende incompetentie op een reeks van terreinen. Ja, maar de toespraak ben jij verder niet van onder de indruk? Nee, zonder van je tijd, daar ga ik heb wel wat beters te doen. Ja, ja, ja. Andere vraag is natuurlijk, wie heeft met die leidingen lopen klooien? Ja, dat weten we dus niet. En ik had het, ja, je kunt er allerlei scenario's voor verzinnen natuurlijk. We gaan er nu vanuit dat het georganiseerd is. En dat betekent dat het vrij competente lui moeten zijn. Die weten wat ze doen en weten waar die dingen liggen. Dus dat zijn twee mogelijkheden, denk ik. Namelijk of de Russen hebben het gedaan of de Amerikanen hebben het gedaan. En dan is er nog een hele lollige mogelijkheid dat ze het samen hebben gedaan. Dat het een soort exercitie is om uit te sluiten, ook voor de toekomst, dat Europa alsnog ooit in een andere constellatie Russisch gas gaat gebruiken. Want ik begreep dat de schade wel enorm groot is, ja, die ontstaan is. Maar goed, dit is een beetje spielerij. Ja, ik neem aan dat het de Russen waren. Wie zou het anders moeten zijn? Nou, Oekraïne, om de druk op Europa op te voeren. Ik schat dat Oekraïne niet het apparaat heeft om dit soort van aanslagen uit te voeren. Maar dat weet ik niet. Nee. Ja, je hoort natuurlijk nu allemaal verhalen van iemand die op een vissersbootje zat en die met een duikpak daar naar beneden is gegaan. Of een onderzeeër die een kleefbom op zo'n leiding heeft geplakt. Het moet een lastige klus zijn om dit te doen. Je moet weten wat dat ding is en waar je de bom moet plaatsen. Dus het moet gedaan zijn door een land wat op dit terrein goed georganiseerd is en competent personeel in dienst heeft. Ja. En de Russen zijn altijd meesters geweest in pesten, treiteren, achterbakse dingetjes doen, systemen verstoren. En hiermee natuurlijk ook, wordt ook een signaal afgegeven hoe ontzettend kwetsbaar natuurlijk die omvangrijke infrastructuur heeft, die Europa heeft, die alle moderne landen hebben in allerlei opzichten. Ja, ja, kijk, het zijn allemaal pijpleidingen van duizenden kilometers lengte. Ik heb ook vaak gedacht, slochteren, ja, is nu allemaal niet zo relevant meer, maar daar kon je gewoon voorbij rijden met de auto en er stond een hek omheen, waar zelfs ik overheen zou kunnen klimmen. Ja, en daarachter was een oerwoud van pijpen en buizen, waarbij je denkt, nou ja, op de Zwarte Markt in Amsterdam voorzie ik mij van een paar handgranaten en die gooi ik er gewoon een keer in, s'nachts om een uur of kwart over twee. Hè. Ja, bewaking is er niet. Dat zou de meest dramatische gevolgen kunnen hebben, toch? Ja. Nou, ik heb ook vaak, sowieso, ja, ik wil niemand op een ideetje brengen. Het gekke is dat die jihadisten altijd nog bezig zijn om ontploffende tandpasta in vliegtuigen te smokkelen, maar dat is natuurlijk allemaal onzin. Je hebt hier buiten Utrecht, ons grote kruispunt, heb je zo'n transformatorstation waar twee van die hoogspanningsleidingen elkaar kruisen. Nou ja, daar staat ook zo'n hekje omheen. Nogmaals, daar kan ik ook overheen. Er zat wel zo'n bordje op met zo'n bliksem, weet je wel. Onder stroom. Maar goed, je kunt dat naar mijn idee vrij simpel. Met een tweedehands bazooka beroof je Nederland in feite waarschijnlijk voor weken van elektrische verlichting. Ja. Heel simpel. Die jihadisten zijn achterlijk. Dat zijn lui die niet na kunnen denken. Ik heb hoe vaak ik niet gezegd heb in kleine kring, wat een zegen voor Nederland dat ik geen jihadist ben. Want je had wel iets kunnen bedenken om impact te maken. Man, verschrikkelijk. In mijn pieren eentje had ik het hele land had ik kunnen blokkeren. Ja, misschien dan nu ik dit gezegd heb, dat ik morgen al opgepakt word. Ja, nou, er werd wel inderdaad ook in Noorwegen. Nederland is extreem kwetsbaar. Elk modern land is extreem kwetsbaar. Maar je moet wel weten waar de punten zijn waar we kwetsbaar zijn. Ja. En dat, hoe is het wat stom om als we met die vliegtuigen te klooien? Ja. Dat is dan het enige wat min of meer bewaakt wordt. Ja. Nee, de rest gewoon niet. Nee. Nou, de infrastructuur wordt niet bewaakt. Nu wel, hè? Nu gaan ze natuurlijk wel daar strenger naar kijken. Nou, ik wil ze zullen nog eens langs rijden s'nachts, dat transformatorstation. Ja, niet dat. Zou mij heel veel erg verbazen als daar plotseling spotlights waren gekomen en ze gepatrouilleerd werd met blaffende honden en zo. Dat zou mij enorm verbazen. Nou, ze hebben het over warmtesensoren, hè, die ze dan, of bewegingssensoren die ze daar plaatsen. Ja, goed, dan moet je nog een soort van een man met een drone hebben die dat bekijkt. Die is er ook niet, dat kan ik je zo vertellen. Maar volgens mij is bij sluizen en zo en bij bruggen zijn er ook sensoren. Die je weet dat op een goed moment de Nederlandse overheid
alle kwetsbare punten in kaart had gebracht. En dat hadden ze op het internet gezet. Dat was per ongeluk gegaan op bewust. Iemand zei dat dat misschien niet een geweldig idee was om dat te doen. En toen hebben ze het weer afgehaald. Maar ja, je weet dat alles in het internet uiteindelijk blijft. Dit was bewust gedaan? Ja, nou bewust stom dus. Ja, ja. Ja. Nou, van Noorwegen loopt toch ook zo'n buis naar de rest van Europa? Daar wordt die ook over gesproken. Nou ja, daar werd ook nu allemaal zo ook al sprake van. Of dat niet een soort waarschuwing was aan ons van, denk erom. Ja. Ja, we kunnen hele vervelende dingen doen. Je hebt natuurlijk ook al die communicatiekabels onder zee. Ja. Idem dito. Ik heb begrepen dat de Russen die allemaal in kaart gebracht hebben. Hoe weet je dat? Ja, dat las ik in de krant. Ja, mij hebben ze niet gebeld, dat begrijp je. Nee. Ik las het in de krant. Nee. Oké, okay, maar als we dus de streep onderzetten, u weet niet wie het gedaan heeft, maar je vermoedt Rusland. Dat is je eerste idee. Ja, zo zou het, ja, dat lijkt mij, ja. Ja, ja. Kijk, de kans dat dat door de Luxemburgse overheid is uitgevoerd, die is 0,0. Ja, dat verhaal met die Amerikanen vind ik toch ook wel sterk, hoor, dat ze het samen zouden hebben gedaan. Hoe heb je dat bedacht? Ja, het leek mij een leuk idee. Dat ze in dit geval hebben zij wederzijdse belangen. Voor de Amerikanen is het belangrijk dat we niet langer van Rusland afhankelijk zijn. Maar dat we dat, de Amerikanen hebben al meerdere malen gezegd, willen jullie dat gas van ons niet hebben. Dat is LNG en LPG, hoe heet dat, liquid petroleum gas. Ja. Vanwege al die frekkerij is Amerika een netto energieproducent geworden in de afgelopen jaren. Dus waarom niet? Ja. De CIA had er toch ook al over gespeculeerd, dus ik dacht, ja. Waarom niet? Ik bedoel, een monsterverbond. Ja. Hey, en denk je dat dit een stap is die Poetin al had voorbereid en waarvan hij in het Kremlin heeft gezegd, als Europa en het Westen dit doet, dan blazen wij de boel op? Of vermoed je dat hij denkt van oké, dit gebeurt mij nu, hè, die sancties die worden verder opgelegd, ik ga dit nu eens doen? Kijk, als het een normale rationele beslissing was geweest, zet je gewoon het pompstation stil. Want dat gas dat stroomt niet van zichzelf door die buis, maar dat moet gepompt worden. Van waar het vandaan komt in Rusland naar Duitsland of waar het naartoe gaat. Dus dit is duidelijk naar mijn idee een besluit in de paniek van Poetin. Want hij is natuurlijk in paniek, want niets functioneert. Het is totaal anders gelopen dan hij gedacht had dat het lopen zou. Hij gaat dagelijks af voor het zicht van de wereld. Dat vindt hij niet leuk, dat kan ik je wel verzekeren. Nee. Dus ik denk dat het nu bedacht is. Ja. Dat het een scenario is wat natuurlijk in dit type van kringen al heel lang bedacht is, dat is wat anders. Ja, maar het is wel spectaculair wat hij doet natuurlijk. Dit is natuurlijk nog nooit eigenlijk zo op deze schaal gebeurd. In Nigeria volgens mij een keer, maar dat was op land. Maar offshore is het volgens mij nooit. Nou, in Nigeria boren ze gaatjes in de pijpen, omdat je daar dan gratis olie kunt winnen. Hè? Hmm. Vaak met gruwelijke effecten, omdat ze dan explosies voordoen. Soms in Nigeria honderden mensen om het leven komen vanwege zo'n brandende pijp. Ja, ja, maar onder water kan ik me niet een voorbeeld herinneren dat het ooit gedaan is op deze manier. Nee, dus daar is wel een zekere mate van expertise voor nodig, denk ik. Ja, ja. Nou, wie hebben die expertise? Sowieso de Russen en de Amerikanen. Ja, oké, okay. Ja. Denk je dat we dit kunnen zien met satellieten of andere dingen wie dit gedaan heeft? Is dat nog in kaart te brengen? Want er worden nu allemaal onderzoeken aangekondigd. Ik heb geen idee. Ik weet niet of er bijvoorbeeld van de Oostzee gedetailleerd satellietmateriaal verzameld is. Of dat opgeslagen is, hoe lang ze dat bewaren. Ik durf daar niets van te zeggen. Nee, want het is gebeurd ter hoogte van Denemarken, hè? Kijk, als ik al dit soort van dingen zou weten, dat betekent dat elke verstandige krantenlezer het ook weet. Ja, dus dan, ja. Dat is niet waarschijnlijk. Ja, maar ter hoogte van Denemarken lag deze buis. Ja, ik vond het relatief ver weg van Rusland. Misschien ook expres van, laten we dat nou niet in de Botnische Golf doen, maar laten we dat maar in de buurt van Denemarken doen. Ja, hey, maar het is natuurlijk wel zo dat het Russisch gas, daar hoeven we niet meer op te rekenen. Want, nee, dat lijkt me ook heel verstandig om daar niet op te rekenen. Want als er nou iets gebleken is de afgelopen half jaar, of zo je wilt al een ietsje langer, dan is het dat Poetin datgene wat gedaan heeft, wat mensen met verstandige mensen dachten dat hij niet zou doen. Namelijk dat hij de gasleveranties, dat hij die strategisch zou gebruiken. Ja. Nou, dat heeft hij nu gedaan en daarmee heeft hij gezegd, ja, heeft hij natuurlijk onvermijdelijkerwijs een streep getrokken onder de Russische gasleveranties aan Europa. Wij zullen iets anders moeten verzinnen. Mm-hmm. Daar zijn we in principe technologisch wel toe in staat en ook financieel wel toe in staat.
Maar dat gaat natuurlijk even, de omschakeling gaat natuurlijk even tijd kosten. Vandaar dat we nu piekprijzen hebben op de wereldgasmarkt. Hmm. Ja. Waar je ook niet al te zenuwachtig van moet worden, want natuurlijk heel veel contracten in deze sector, dat zijn langlopende kanten contracten. Precies. Het was ook een beetje gestegen maar, hoor. Dus je zag de paniekreactie. Maar ja, we hebben het al over Goldman Sachs gehad. Die zei dat met een jaar of 2, 3 is het niet onwaarschijnlijk dat die gasprijs weer terugzakt naar zijn oude niveau. Precies. Omdat er heel veel gasaanbieders zijn. Alleen moeten wij ook wel even omschakelen natuurlijk. Ja, ja. En Poetin moet op zichzelf, die zit natuurlijk ook met die gasvoorraden. Die wel natuurlijk in de komende decennia kwijt moet zien te raken. Omdat, ja, uiteindelijk zal de energietransitie wel zijn beslag krijgen. En dan heb je niks meer aan die rommel. Nee. Die buis die kan afgeschreven worden, hè, want ze hadden al veel eerder. Ja, ik begreep dat de schade groot was en dat het lastig herstelwerk is. En het gas is er bijna uit. Ik denk wel dat je er een stukje tussen kunt solderen. Nou, maar wat ik begreep van de deskundige is dat gas dat blijft eruit stromen. En als je niet op tijd ingrijpt, wat dus niet gebeurt, dan loopt het zeewater erin en dan is het eigenlijk verloren. Ja, dan gaat het roesten. Ja, dan loopt dat helemaal in die buis in. En dan is het niet meer te herstellen of heel lastig te herstellen. Ja, wat stond er nou ergens dat er methaan in zat of zo? Nou ja, hoe dan ook. Ja, nee, het is klaar met de Russische energieleveranties aan Europa. Wat ik, ja, als je al deze dingen nou bij elkaar optelt, dan is dit toch een daad van werkelijk onbeschrijfelijke stommiteit geweest. Anders kun je het niet zeggen. Van de Russen? Ja, hij staat te kijken als een sukkel. Hè? Het geweldige moderniseerde leger bleek niet te kunnen vechten. Helemaal niet geweldig gemoderniseerd te zijn. Het enige wat de Russen produceren, dat zit in de grond wat ze kunnen verkopen. Voor de rest is het niks. Rusland heeft geen significante industriële export. Het is een land wat in allerlei opzichten in ernstige problemen verkeert. De gemiddelde leeftijd van de man is daar, ik geloof, 10 of 15 jaar gezakt in de afgelopen. Het is verschrikkelijk. En dan doet hij dit. Dit was een heerlijke manier om min of meer gratis geld te verdienen. Ja. Niks is fijner als dat al je geld in de grond zit. Ja, maar hij wil Europa straffen. Hij wil ons allemaal. Hij kan zoveel straffen, maar dan moet hij wel zorgen dat hij de boel op orde heeft. Dan bleek hij dus helemaal niet te hebben. Nee. Dat zal mezelf ook wel verbaasd hebben. Maar. Nou, ik denk dat. Nou ja, nogmaals, ik heb het vaker gezegd. Als hij mij nou gebeld had, dan had ik gezegd: joh, kijk nou eens naar andere grote mogendheden. Die gevuld zijn van arrogantie over hun fantastische mogelijkheden. Kijk naar de Verenigde Staten en Irak. Wat een onbeschrijfelijke zeperd. Wat een onbeschrijfelijke stommiteit. Ook. Er zijn dan veel minder mensen bij om het leven gekomen, hoewel in Irak en de omgeving. Begin geen oorlog. Nee, maar je moet absoluut zeker weten dat je gaat winnen. En dat is lastig om dat zeker te weten. Ja. Ja. Hij zou ook wel, denk ik, wel zijn naam nu willen vestigen nog een keer. Ik ben bang dat die mogelijkheid voorbij is. Het ligt eraan. Hij kan uit deze verschrikkelijke situatie voor hem. Kan hij natuurlijk met veel propaganda en leugen praten en de bekende vlaggen en slogans en al die andere flauwekul. Waar dit soort van regime zo goed in is, misschien nog zichzelf wijsmaken dat er iets positiefs uit is voortgekomen. Maar dat is, nee. Poetin is voor het front van de troep is Poetin definitief afgegaan. Ja, maar we weten niet wat hij nog in petto heeft. Nee, nou dat weten we heel goed wat hij nog in petto heeft, namelijk een mobilisatie die van geen meter functioneert. En tenslotte heeft hij nog nucleaire wapens waar hij voortdurend mee dreigt, omdat het eigenlijk het enige is waar hij nog mee dreigen kan. Daarom zal hij ook wel blijven dreigen, maar ze niet gebruiken, want als je ze niet gebruikt kun je er nog mee dreigen. Zodra je het gebruikt zit je echt zo diep in de puree, daar heb je geen idee van. De Amerikanen hebben ook al onder water, hebben ze gecommuniceerd met de Russen, als jullie dit doen, dan zijn dit de gevolgen. Hè? Dat is naar buiten gebracht dat ze dat. Natuurlijk, er zijn natuurlijk permanente niet-officiële contacten waarin wel uitgelegd wordt hoe de zaken ervoor staan en wat de risico's zijn. Maar wat zouden de Amerikanen dan doen als de Russen deze nucleaire stap zetten? Nou, dat gaan ze niet aan mij vertellen. Dat gaan niet aan jou vertellen. We kunnen wel speculeren natuurlijk. En dan zal iemand zal er wel over na hebben gedacht, omdat dit soort van scenario's of protocollen of hoe je het noemen wilt, daar is natuurlijk al decennia over nagedacht. Wat doen we als? En dat zal ongetwijfeld een complexe escalatieladder zijn.
Ja, we zetten, als zij doet dat doen, dan zetten wij stapje A. En tenslotte zetten we misschien stapje A plus B. Maar wat zou dat dan kunnen zijn, stapje A? Bah, je kunt een demonstratieding af laten gaan. Ja, je kunt zeggen van, joh, als jullie dat doen, dan zullen wij demonstreren wat de mogelijkheden zijn. En als je daar niet van onder de indruk bent, dan zullen we misschien in woede zoiets doen. Dat kan. Ja, iedereen is natuurlijk enorm bang dat er een grotere nucleaire oorlog uit voortkomt. Maar dat zie ik voorlopig niet gebeuren. Nee. Maar ze zouden natuurlijk ook kunnen zeggen, wij vliegen naar Moskou en we rukken Poetin daar uit het Kremlin. Dat kun je rustig vergeten. Aan de andere kant, er is dat fameuze incident natuurlijk met die Duitse jongen die onder de radar naar Moskou is gevlogen en met zijn vliegtuigje is die op het Rode Plein geland. Heette die niet Roes, die jongen? Ik ken dit verhaal niet. Ja, dat is een ijzersterk verhaal. Kijk, die radardetectie van die Russische luchtverdediging, die bleek eigenlijk niet te werken onder de, zeg maar, van in de eerste, weet ik het, 30, 40 meter of zo. Omdat je ook niet voor kunt stellen dat een B-52 op 30 meter hoogte het Russische luchtruim zou penetreren. Dat is dan een beetje risicovol. Maar ja, met een Piper Cub kun je dat rustig doen. Dus hij had ook geen kaart. Hij was eigenlijk zo'n beetje op de sloten en de wegen was hij gevlogen. Met zijn vliegtuigje en hij is geland op het Rode Plein. Waarmee die demonstreerde dat iemand met een Piper Cub niet gedetecteerd naar het Rode Plein kan vliegen. En dat betekent dat je, ik weet niet of een Piper Cub wat daar het hefvermogen van is, maar dat betekent dat je met een bijvoorbeeld een klein kernwapen zou je ongedetecteerd naar een. Ik heb toen begrepen dat de hele militaire leiding van de luchtverdediging, dat die eruit gedonderd is, toen dat mogelijk bleek te zijn. Nooit van die Roest gehoord. Wanneer is dat gebeurd? Ja, dat was nog volop in de Koude Oorlog. Dat is een fantastisch verhaal. Ja, dat is een fantastisch verhaal, dat is het zeker. Ja, je hoopt dat de Russen... Er zijn ook foto's van. Ja. Laten de mensen het maar even opzoeken. Wat waren de gevolgen voor die Roest? Nou, daar is het tenslotte geloof ik, als ik het me goed herinner, niet zo goed. Was die niet met een Russische verpleegster getrouwd of zo? Daar wil ik vanaf zijn. Maar goed, ja. In principe is die ongedetecteerd. Is die naar het Rode Plein gevlogen. Ja, maar je verwacht toch wel dat ze iets aan die apparatuur hebben gedaan? Maar ik moet zeggen, die operatie die jij nu voorstelt, waarbij à la Abbottabad, dat ze met een geruisloze helikopter daar landen op het Rode Plein midden in de nacht. Nou ja, nu krijg je even over nadenken. Ja, je moet er zien dat je er ongedetecteerd... Ik weet niet hoe het nu met de luchtverdediging is. Is er luchtverdediging in de eerste tientallen meters boven het aardoppervlak? Dat weet ik dus niet. Maar de Amerikanen zullen in Moskou ook wel hun spionnen hebben zitten. Die kijk, over al deze dingen zal toch goed nagedacht zijn. Ja. Dus ze zullen wel allerlei scenario's klaar hebben liggen. Ja, ja. Dat is ja, toch... feit is dat Poetin een stuk gekker is gebleken dan wij voor mogelijk hadden gehouden. Ja. Ja, maar als je nu ziet wat hij allemaal doet, wat hij allemaal bedenkt, dan denk je ook van ja, als hij het echt niet meer weet, dan drukt hij gewoon op die knop van die nucleaire wapens. Nou, waarom zou hij dat doen? Is hij zelf ook dood? Dat is een vorm van suïcide. Dan kun je zeggen, ja, Hitler heeft er ook voor de kop geschoten in de bunker, dat is waar. Maar ik zie dat zo 1, 2, 3 niet zien. Ja, jij zegt wat hij allemaal niet bedenkt. Ik ben niet onder de indruk. Sowieso ben ik nou niet bepaald onder de indruk. Ik heb altijd gedacht dat Poetin een vrij coole rekenaar was. En dat blijkt hij dus totaal niet te zijn. Het blijkt een man die gedreven is door betrekkelijk rare nationalistisch-religieuze sentimenten over het Russische volk, de zending van het Russische volk, de zending van Rusland enzovoort. En dat heeft bepaald geen gunstige gevolgen gehad, deze rare poppenkast. En toen hij begonnen is met dat essay en die toespraak en zo. Ja, dat was natuurlijk helemaal bezopen. Maar het kan zijn dat hij denkt... Ja, dat was vrij bezopen, ja. Ja, maar hij denkt misschien, ik wil mijn naam vestigen. Ik doe gewoon erge dingen en dan kom ik net als Hitler... Als hij zijn naam had willen vestigen, dan zit hij volkomen fout. Hmm. Zijn naam is definitief naar de kloten. Hmm. Je denkt niet dat hij jaloers is op Hitler? Nee, uit dit drama valt uiteindelijk geen werkelijk positief resultaat te bakken. Nee. Ondertussen wordt naar Groningen gekeken, al een hele tijd. Maar voor de voorraden van de volgende winter, volgens mij voor deze winter hebben we alles goed op orde. Is het goed gevuld? Het staat op de waakvlam, begreep ik. Ja. Dus ja, het kan gebruikt worden. Ja. En wie heeft misschien in nood? Als jij tegelijk heeft, dan hebben we het niet nodig. Als Nederlanders vanzelf al allemaal met het dekentje over de benen gaan zitten,
om naar een Boer zoekt vrouw te kijken, dan het zou me niet verbazen als het mogelijk blijkt om min of meer spontaan door die enorm hoge kosten op dit moment van het gas, zeg 30% te besparen. Wat een onbeschrijfelijk stommiteit. Daar krijgen we nu een fascistische vrouw. Misschien kan Zweden een unie aangaan met Italië. De live podcast over Europa kun je vanaf nu terugluisteren. Wat een verschrikkelijke gedachte toch. Je denkt wel eens, ik hoop wel dat ik dood ben voordat het echt fout gaat in Europa. Het linkje vind je in de beschrijving bij deze podcast. Nou, dat lijkt mij wel een hoopvolle afsluiting. Nog op zoek naar wat podcast-inspiratie? Luister dan naar Sea Level, waarin je hoort dat alle techniek om de energietransitie aan te pakken voorhanden is. De link staat in de show notes.